Goedemorgen. Had je er net al boven? Nou, wij wonen jou wel even wat vraag je. Nou, zeker. Waar gaat de reis naartoe? Naar de Tjoelen en mijn zoon. Je zal even op visite? Nou, we zitten net goed. Ik schouw hier de skip en de lam van hem wat. Wat had jouw werk altijd west, jouw wienboer? Nou, skippenboer hier, maar de grootste inkomsten bij de veehandel. Met de regelgeving en de wetgeving. En, nou ja, de jeugd had daar minder moeite mee om zich daarnaar te voeren. Maar daarin ben ik wel blij dat ik eruit ben. En wat vond je vroeger zo mooi aan die handel? Ja, de vrijheid. De vrijheid van... En dat we net meer leefden, Sint-Wurg. Je hoeft maar met de auto, met de kar op een wei ik zei wel, je wordt van boven in de gaten houden. En halt houden en dan ben je al in overtreding. En al die regeltjes en wetjes, dat... Maar goed, wat ik al zei, de 9 generatie past zich de gauw erin aan. Maar dat bedoel ik met vroeger. Men zei dat was vroeger altijd beter, maar nou, ik kom er nou wel achter dat ook ik zo wie. Ja. Missen jou die tijden ik wel eens? Jawel. Ja, met name de markt in Snitstek, regelmatig in de gang, Den Bosch, alles is voort. Grains is voort. Al die markten maar voort. Ja, en toch is een markt bepalend voor de economie. Om de prijszetting van het vee, dat is heel belangrijk. Het is een uitspraak van een Jood. Handel, en de Joden zijn groot worden van handel. Nou, en als de handel er niet gaat, nou, dan maken we ons zorgen meisjes, zei ik hoor. En nou zien we met de corona al helemaal. Dat alles onbanden wordt. Maar gelukkig dat de markt er nog is en dat bepalend is voor de prijszetting. Maar als we het nou even houden, het stukje vrijheid. Joert, even lekker op een fiets. Ja. Bezitten bij jouw zoon, dat is nou dat stukje vrijheid. Oh joh, ja. Ik ben hem allemaal nog 6 uur al om, ja, een uitspraak van mijn huiszuider. De morgenstond heeft goud in de mond. En om daar even, ja, met name omdat we hier bijvoorbeeld recht in de natuur, dat is maar een hertje als een vos, als wat een niks juist. Hè. En gelukkig dat er steeds meer mensen, echt door die corona, dat ze hier keuren met dat ze daar een keeg voor krijgen. Maar, en dat is maar is warmer. Ja, nou klinkt het goed, maar goed. Wat meer mensen gaan er komen, wat meer als ze zeggen, maar betiert, dan is er wel. Nou, daar geniet ik van. Ja. Ontjen, ga je goed.